Hallo en welkom bij de unboxing van The Seven Seas. Een spel dat binnenkort naar GameFound komt op 23 maart en gecrowdfund moet worden. Zoals je kan zien is dit de promotional box of de review copy, uitgegeven door Critical Hut. Aangeraden vanaf een leeftijd vanaf 10 jaar, kan je spelen van 1 tot 5 spelers en zo ongeveer een 3 kwartier duren. Dus ik wil ook onmiddellijk zeggen dat ik dit spel ontvangen heb van een andere reviewer. Dus waarschijnlijk zijn er al dingen gepunched of in zakjes gestoken en dergelijke meer. Dus we gaan dat even bekijken. Er staan vooral wat bescherming. Dan hebben we eerst en vooral in een zakje dus verschillende tokens. Deze tokens zijn allemaal hetzelfde. Namelijk een doodshoofdsymbooltje met botten ernaast, recto verso. En we hebben blijkbaar ook kistjes die waarschijnlijk schatten zullen voorstellen. Dan hebben we nog tokens. Deze zijn zeshoekig. Ziezo. Dus verschillende tokens, een lichttoren, een maan, een draaksymbool, kanonnen, twee doodsgoden enzovoort. Dit waren de andere tokens. Dan hebben we nog ronde tokens, waarop roze kanonnen staan aan de andere kant. Een soort zeilen. Okay. Dan hebben we een combinatie van meeples. Dus een roze meeple, een ruitvormige tegel, ja. Enkele houten componenten, een flamingo-visje en verschillende kostbaarheden hier blijkbaar. Ook een roze pootje en nog een meeple, maar met een hoedje op deze keer. Waarschijnlijk zal dit dan de kapitein zijn. Dan hebben we hier een hele hoop kubusjes. Wit, groen, geel, bruin en enkele zwarte. Allemaal van dezelfde grootte, ongeveer 1 cm op 1 cm op 1 cm. Dus houten kubusjes. Dan hebben we ongeveer dezelfde combinatie blijkbaar dan onze roze speler. Dus weer dezelfde soort meeples, ook een scheepje, ook een soortgelijke tegel, maar nu met een gele rand in plaats van met een roze rand. Ziezo. Wat hebben we nog? Favoriete componenten, dobbelstenen en nog kubusjes. Nog vele kubusjes die heel goed lijken op de andere kubussen. Gaan ze toch proberen bij elkaar te houden hier. Dus dobbelstenen met sterren, 1, 2 of niets. Dan hier zwaarden, kanonskogels en ook een blanco zijde. Oké. Dan hebben we nog de rode componenten, dus voor een rode speler. Weer ongeveer identiek, behalve nu rood en met een rode zijde. Dan zien we dat ik nog de andere spelers eruit kan vissen eerst. Dus de groene speler en zijn componenten. Ook weer soortgelijk. Ziezo. En dan nog een blauwe speler. Ook met de verschillende meeples en deze starttegel, of ik weet niet wat voor tegel deze moet zijn. Oké, wat zien we nog? We zien hier hexagonale tegels. De achterkant is allemaal blauw of water.
Dan zien we hier enkele iconografieën. Ik weet niet goed wat het zal voorstellen op het einde. We herkennen ook de visjes hier. Hier de doodshoofd en de draak, schildpad en een soort, misschien ijsbeer, want er is toch ijs en het is toch op water, dus is waarschijnlijk, de kans is groter dat het een ijsbeer is dan de gewone bruine beer. Wat hebben we nog? Ik veronderstel dat dit mis is, koekjes en chocolade. Ja, ik veronderstel niet dat dit spelcomponenten zijn. Zoals je ziet, het is echt de eerste keer dat ik de doos open. Dan hebben we een heleboel kaarten. Kaarten van klein formaat. Standard American size in de orde van de 41 of 43 maal de 65 of 68. Ik denk dat het de 68 zal zijn, 41 op 68, zo lijkt het mij op het eerste zicht. Dus verschillende soorten kaarten, die waarschijnlijk ook bij die verschillende tegels horen. Ja, zoals je ziet, de verschillende symbolen komen ook weer terug. Onze vermoedelijke ijsbeerklauw, de halve maan, of de sikkelvormige maan, beter gezegd. Zo. Wat staat er dan op de voorzijde? Ja, het zijn waarschijnlijk verschillende acties. Punt afgeven om 2 bepaalde blokjes te krijgen. 3 sterretjes afgeven om een grotere combinatie te krijgen. 1 wit tegeltje, blokje ruilen voor 2 bruine of 2 gele. Dat moeten we nog eens bekijken. En zo een heleboel. Dus links en rechts icoontjes, onderaan iconografieën. Ziezo. Dat is deze stapel kaarten. Dan hebben we nog een stapel kaarten. En waarschijnlijk zal dit ongeveer hetzelfde zijn. Zoals je kan zien, de Chinese draak, de zon, de schildpad, en dat zal het zo zijn. En ook weer soortgelijk links en rechts iconografieën. Nou, hier is een ander symbooltje, hier zit een anker en hier is een eilandsymbooltje, dus dat is toch wel al een verschil tussen de verschillende kaarten. Wat zit er nog in de doos? Hier staat vooral waarschijnlijk het startbord of het centrale bord. Een soortgelijke ruitvormige tegel, maar nu met niets op. Dan hebben we ook nog de spelersborden. Op het eerste zicht zijn ze identiek, behalve de kleur. Ik kan toch niets anders ontwaren. Misschien de achterkant dat het de specialistenmodus is of iets dergelijks. We zien wel al een verschil hier met de schatten. Hier onderaan ook. Dus dubbelzijdige, een A-kant en een B-kant. Waarschijnlijk eentje voor de starters en eentje voor de spelers die het al gewend zijn om dit spel te spelen. Bij de gevorderde kant zie ik eigenlijk geen verschil ook, dus het is wel een symmetrisch spelletje. Oké, dat zijn de spelersborden. En wat zit er nog in de doos? Een player aid, eens in het Frans, eens in het Engels. Critical Hut is ook van Belgische afkomst, dus we kunnen ons wel verwachten aan iets Franstalig en misschien zelfs iets Nederlandstalig. Dan zien we ook nog een solo-modus, een discovery mode, een advanced mode, dus 3 verschillende modi die je kan spelen. Op de achterzijde zien we een kort overzicht van hoe het spel zal verlopen. Op het einde van het spel zie je hier ook de puntentelling. We gaan eens bladeren door het voorlopig regelboek, want ik wil er toch hier
bij vertellen dat niet alle componenten finaal zijn, omdat sommige dingen waarschijnlijk nog geüpgrade zullen worden tijdens de Kickstarter-campagne. Alles is nog onderhevig aan de verandering, dus end of game staat hier ook. Main actions, see encounter, pirates. Ziezo, dat was regelboekje 1. Dit is slechts 1 pagina. Ja. En dan zien we hier nog de Advanced Mode. Dus iets dunner dan het andere regelboekje. Reduced Actions. Het lijkt mij al een zeer uitgewerkt en uitgebreid spelletje. Om nog in de Kickstarter fase te zijn. De componenten zien er ook al vrij goed uit. Dus hier onze samenvatting nog eens. Ziezo, dit was alvast onze unboxing van de Seven Seas. Binnenkort dus op GameFound te crowdfunden, te kickstarten eigenlijk. Nogmaals, dit is een promotional box. Bij de finale versie zal waarschijnlijk nog een insert zitten. De artwork die kan nog veranderen. De componenten die kunnen nog veranderen. Alhoewel dat deze kartonnen fiches wel vrij dik lijken. Dus ik zou niet goed weten wat er nog aan kan veranderen. Misschien dat dit transparante kubusjes worden. Of iets kleiner. Misschien dat er een double layered insert komt om onze kubusjes in te stoppen als we ze ergens moeten plaatsen. En dergelijke meer. Binnenkort gaan we ook een review maken van dit spel met de speluitleg. En de geschreven review kan je natuurlijk altijd vinden op www.spellendreef.be. Bedankt om te kijken.